Meer talen, meer toekomst. De wetenschap is toch onderzoek al lang uitzoeken. Fryske Academie in Ljouwert docht onderzoek naar de resultaten van de tweetalige scholen. Benny van Ruiven had er onder oren tegen mij te krijgen. En komt mij opmerkelijk nijs over de taalresultaten van het Nederlands, Fries en Engels op die tweetalige projectschool. De gedachte is altijd geweest dat hoe meer aandacht voor het Fries, dat ten koste zou gaan van de Nederlandse taalvaardigheid. Nou, dat heeft het onderzoek toch wel heel duidelijk uitgewezen dat dat niet het geval is. Kinderen op de tweetalige scholen presteren met het Nederlands zelfs bijna op het landelijk niveau met Nederlands. Dus het is helemaal geen nadeel, het is eerder een voordeel. Het Fries, de Friese taalvaardigheid van de leerlingen op de projectscholen is aanzienlijk beter dan de Friese taalvaardigheid van scholen die niet met het drietalig onderwijsmodel werken. Dus onderwijs in het Fries doet er wel degelijk toe. Dat is een hele belangrijke constatering. Op het Engels hebben we geen zeg maar noemenswaardige verschillen gevonden. Anders gezegd, de leerlingen op de projectscholen presteren op hetzelfde niveau als de leerlingen op de controlescholen. Dus die verwachting met betrekking tot zeg maar, het Engels als voertaal voor 20% in de projectscholen is als zodanig niet uit de verf gekomen. Ik denk dat we het grootste struikelblok met betrekking tot het Fries, dat het ten koste zou gaan van het Nederlands, dat hebben we echt weg weten te halen. En ik zou scholen dan ook willen uitnodigen om zoveel mogelijk na te denken over hun eigen taalbeleid en hun eigen onderwijsconcept. Je doet de kinderen absoluut doet de kinderen goed om in hun eigen taal ook les te krijgen. Iedere school heeft te maken met kinderen met een Friestalige achtergrond. Iedere school. Er is geen school die kan zeggen van al onze kinderen zijn Nederlandstalig. Dat is uitgesloten. Dus voor alle scholen is het heel goed te doen. Maar ik zou ze wel adviseren daar heel goed over na te denken. Want het vraagt wel wat van het onderwijsteam. Het vraagt wel wat van de manier van je onderwijs aanbieden. Dus ja, goed nadenken, dat is de eerste stap. Het Fries in het onderwijs zal er zeker toe bijdragen om het Fries te behouden voor in de toekomst. Maar we doen het ook zeker voor het kind. Want in een meertalige situatie, meer talen aanleren op een jonge leeftijd, helpt een kind om op een latere leeftijd een derde, een vierde taal aan te leren. Dus we doen het ook wel degelijk voor het kind. Meer weten? Friesk.nl